we dit soort dingen eigenlijk nooit doen. Maar op het spoor zien gebracht door de moeder van juffrouw Koekoek uit Berg. Zien we op zoek gegaan naar juffrouw Koekoek. En die schijnt dus heen te werken. Ik ben eens benieuwd of ze een... Ja, dat is ze dan, hè? Kunnen we hier eens aan. Hallo? Hallo. We zien op zoek naar juffrouw Koekoek. Ja, dat ben ik. Ah! Hallo Claudia. Hallo. Goedemorgen. Ik heb dichtbus collega. Nee, dat is mijn leidinggevende, dat is mijn bazen. Oh, komt ze er even bij? Want Ik ga morgen inkomen, hier zo achter de Ja, voet. ze mogen ook door het ja, hek komen. maar we zitten natuurlijk. Ja, vind ik dat goed? Want we zitten natuurlijk ook met AVG's en. Ja, dat wil ik wel zeggen, ja. en Maar ik ga morgen wel binnenkomen, hoor. Ja? Als er een leuke achter. Ik heb ik zus al gezien op de camera. Ja, dat was heel bizar. Want dan stonden we bij dich op de oprit en dan begint zich via die bewakingscamera's. Je begin ik begint, te praten, ja. ja, en tegen mam. Ja. Ja. En wie Ja, dat dacht, klopt. wie dacht in het begin? Want ik was in het begin al aan het. Ja, het klepperen. ik weet niet heel goed wie dat werkt, dus dan probeer ik af en toe een schat. Ah, oké. En Dat op een verklaart gegeven moment al hou een- ik je door wie Dat het verklaart al een werkt. hoep. Ja. Hi Claudia, ik Hoi. ben Bas. Hoi. Wees, nee, doe maar niet stiekem weglopen. Want ik heb dit namelijk nog even nodig. Wie het steeg? Etienne. Hoe? Etienne. Etienne. Ja. Ja. Hey, Hey, ja. Gek, hè? opmerkelijk. Niet gek. Want de meeste Etiennes die ik ooit ben Zijn tegengekomen. mannen. Ja, Ja, klopt. lekker zoet. Ja, moet je niet van mijn man voor hebben. Ik neem aan dat dat toch ook wel eens met papa en mam besproken is. Nee, ja goed, dan raak ik zo gewend, hè. Dus het is zo, dus. Ja, prima. Maar dat moest ze er goed leggen, denk ik. Maar meestal wel, ja. Als ze niet weten als ze me niet kennen, dan moet ik dat even uitleggen, ja. Wel uniek, Ja, redelijk. ja redelijk wel, ja. Dus daar kent zich goed mee leven Ik met ken heel Etienne. goed met leven, ja. Oké. Heeft zich ook een B-naam zoals... Gelukkig niet. Nummer maar een baas, maar wie of Nee, ja. niet. Oké. Dus, Ik zie ze alleen baas tegen Etienne als, Ja. als ik het gedommeld Oh. hebben. Ja, ja, Oh. precies. Oh. Ja, je snapt hem. Ja. Ik heb me door die moeder laten vertellen dat het heel best gezellig is. ja. Maar dat Heel dat- gezellig. ja, en dat is om hier te mogen werken, moest ze toch wel een beetje een klap van de molen gehad hebben. Nee, Ja, ja. koekoek, hè? Voor zulke nog goede lui, dus. Ja. Oké. Zeker nog goede collega's. Denkt ze dat ik in aanmerking zou komen voor... Ja, Ben je voor zo zulke nog misschien? leuke mannen. Ja. Voor de bezig. Ja? Ja. Leuke sportieve. En wat zou je dan mijn werkzaamheden zien? Kinderen op school ophalen. Met een busje of zo? Ja. Oké. Met de Met de koeienbus. koeienauto zeg ik maar altijd. De koeienauto? Ja. Oké. Is dat een leuk busje? Ja, Ja. er stond koeien op. Oké, En dan cool. zorgen dat, zijn en ik zorgen zetten. dat de kinderen hier een hele leuke middag hebben. Aha. Ja. En dan moet Maar er moest wel pedagogisch onderlag zijn. Dat is toch wel belangrijk. Oké. Maar alles is te leren, dus dat wil voor ik wel leren. Dus Dat er is- moest diploma's hebben en Ja, zo. ja, Ah, dat is wel verdorie. Ja, ja. Ja, dat klopt. Maar de busjes hebben ook een naam. De busjes. Ja. Freddy en Eddy. Freddy en Eddy. Ja, want het zijn twee caddies. Caddy Freddy en Caddy Eddy. Dus Gemakkelijk met die, ja, Oh, maar dat is leuk. Ja, nee, ik begin het hier met de dat is een beetje de humor, zal ik zeggen. Ja, Ja. Van een beetje het niveau hier. oké. Maar daar is nog steeds niet voor rooien wat huurbeennaam is dan. Nee, ja. Ja, ja, nee. Weet- Ja. Heeft zich trouwens juffrouw Koekoek bedacht? Nee, Nee? nee. Nee, dat hoorde ik ook. Dus dat is ook leuk. Pas wel. Ja. En waarom juffrouw Koekoek? Ja, ik ben juffrouw, zeggen de kinderen hier wel dekster. Ja, en ik ben af en toe een beetje koekoe. Dus vandaar wordt het snel bijeengeraapt, zal ik maar zeggen. Dus En hoe lang werkt ze al? nu van 1 september 8 jaar. Goh. Ja. Komen gewoon helemaal van de JV. Nee, ze hebben je ongoed, hè? Ja. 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 Ja, bij de interieur, hè. Ja. En wat, Bij de inboedel. een wat beetje. is er of moet ik dat überhaupt vragen? Wat is er zo leuk aan een BSO? Ja, ik zet bij de babytjes. Hier. Dus we hebben 0 tot 12. We hebben 0 tot 12.
We hebben een babygroep, een peutergroep en de BSO. Dus we hebben verschillende leeftijden. Waarom doe je dan aan mij vooral voor de BSO? En waarom niet voor de babytjes? Ja, maar bij de denk je dat ik BSO... geen luiers kan? Daar twijfel ik niet aan. Maar de BSO heeft af en toe mannenkracht nodig. Ah, zo. Ja. Die missen te weinig mannen om in Ja. hun leven, zou ik maar Ja. zeggen. Die Oké. hebben alleen maar papa of opa. Ja. Maar goed, hier hebben ze boer Ivo en opa en Ja. Heel Vincent. boer Vincent. Ja. Boer Vincent. Oh, Want nou. de lab heet, want dit is het buurke. Ja. Betekent dat boertje? Het betekent een klein buurtje. Een klein buurke. Een klein buurtje, Maar maar het boer- betekent ook, er moet een buurtje laten als ze de fles gehad hebt. Och, wat leuk. Och, wat leuk. Vandaar, Dat dus- mes, dat snijdt aan meerdere Ja. kanten. Ja. Begreep ik dat nog goed van die man? Dat de kindjes hier bij wijze van spreken mogen meekijken als er een kalfje werd geboren Ja. of zo? Ja. 2 weken geleden nog, was ik toevallig op de BSO aan het werken. En ik was nog met 2 kinderen in de stal. En toen zei boer Ivo, even een beetje zachtjes doen, hij is een koolkouwen. Dus, en toen hebben we gezien wie een kalfje wordt geboren. Dus ze werden hier niet zomaar geëntertained, ze kunnen hier ook nog heel veel leren. Of? Ja. Ja, dat is wel live tv, belangrijk. om het zo te zeggen. Ja. Ja. Ervaringsgericht leren. Ja. En Gaat korter bij de natuur staan, kijken hoe de voeding vandaan komt. nou ja, Goed met dieren en met mensen omgaan. ik ken verhalen van kinderen uit steden bijvoorbeeld, die zijn alleen een levend dier als ze naar een kinderboerderij gaan. Precies, Bijvoorbeeld, die dan net Ja. buiten de stad ligt of Ja. misschien zelfs in de stad. Maar het melk komt niet uit het pakken. Komt niet. Nee, uit de ze moeten fabriek. weten waar alles Heb ik ook als vandaan duk en komt. huurt, ja. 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 Bizar, Ja. maar dat leren ze hier allemaal. Eieren komen van kippen, voor die kippen, ja, We hebben een Kun je moestuin eitjes gehad, we hebben rapen, een die moeten- pluktuin. moeten goed verzorgd worden. Ja. Ze moeten voeding krijgen, want anders liggen ze geen Ja. eitjes. Ja. En het is niet zo dat juffrouw Koekoek de eitjes van de kiepen dan weer pakt en in andere nesten hier leggen. Nee, dat Dat zo doen koekoek koekoeks, hè? zo koekoek Zo- ben ik niet. Nee, oh. Nee. Maar we eten die eitjes wel op met de kinderen. Ja. Hier weer eitjes gebakken en Zeker. gekookt en Ja, ja. polseikens gekleurd. Misschien Ook. nog. Oh. Kent ze ook verse eitjes? Nee, Ja, nog zoveel, niet. zoveel eieren hebben we niet. Nee. We hebben nu Dat niet. beperkte kippen, want er zijn er een aantal helaas ten hemel gerezen, om het zo te zeggen. Door de vos? Ja, dat nee, niet. ik denk dat ze Nee. krank worden of oud of iets dergelijks. Dus dat werd ook te bieden. Ja. Maar ook dat is weer leer educatief ik, ja. gezet. Ja, hè, leren kinderen. Ja, ja. Dan kennen ze Ja. beter, een kip kent beter doodgaan dan opa of oma. Bijvoorbeeld. Maar dat is wel het. Hangt ook een beetje van de kip af natuurlijk. Ook dat is zo, ja. Hoe lang, baas? Hoe lang werkt je al? 9 jaar zijn we er bezig. 9 jaar? Ja. Dus ik was een jaar heen en toen kwam de koekoek al. Ja, toen kwam ze voorbij. Ja, die is snel weggegaan. Dus. En dat is een hoe, goed teken. hoe ben je hier terecht gekomen? Gesolliciteerd neem ik aan? Nee, zelf opgezet. Dit is die ding Dat is echt. mijn ding, ja. En wie kwam dat in die cup op een gegeven moment van ik wil wat met boer Vincent beginnen? Ja, Hij zijn ze niet gelopen. Geen verkeerde verhalen rond in. hoe boer Vincent iets met ik beginnen? Nee, ook niet. Maar verder Nee. is er geen relatie tussen Dick en boer Vincent? Boer Ivo. Oh, boer Ivo! Boer Ivo, daar Oké. begon het met. Oh, boer Dat Ivo. was het met. Daar begon het met. Nee, ja, boerderie is ook van mij. Samen met Ivo. En we hebben kinderen. En van het een kwam het ander. En onze kinderen worden altijd gerboeten. Er komen altijd kinderen spelen. Ik werkte buiten het huis, dus de kinderen gingen naar een reguliere kinderopvang. En altijd iedere week als ik toch kwam, dacht ik ken dat zelf wel beter. Wat gaaf. Dus vandaag hebben we dat ook maar gedaan. Werkt ze ook nog op de boerderij? Alleen administratief. Oké. Of als het echt in het anders seizoen kunnen. nodig is. Ja. Maar Oh, wat in leuk. feite heb ik de handen hier vol. Ja. Wat heerlijk, Ja, liet me dat. Zeker. Zeker. Nou ja, we kregen dat met dit programma ook steeds meer mee. Dat mensen eigenlijk uit het reguliere stappen en zelf iets beginnen. Om Ja, dat ook en helemaal het op is hun goed, eigen manier te We doen. hebben hier de ruimte, de plaats, veel boete, dat is voor me belangrijk. Ja, kinderen gaan al heel, die willen al heel van 0 tot 12 in hetzelfde gebouw willen ze hier. Ja, nee hoor, dat is niet. Het is, ja, kinderen En moeten gewoon. Op een basisschool moeten ze al heel veel. Precies. En Ze hier kunnen ze Nou, gewoon Ze mogen hier hun nog ding lekker doen. kind zijn. Ze mogen hier vies werden. We moeten ouders ook zeggen, ze mogen vies. Ze gaan vies naar huis. Ze gaan niet in een. Kom alsjeblieft niet met witte kleier. Ja,
Gewoon Sterker kinderen nog, moeten ik vies word laatst spelen. aan op een basisschool en door waren ze wat meer natuurplekken om de school Ja. aan. En dan kreeg Precies. ze En inderdaad alleen daarvan klachten. leren ze, werden kinderen veel creatiever. Ze moeten ook leren boete spelen. We gingen vroeger altijd boete spelen. Nu zitten ze heel vaak op de iPad. Maar elders die klagen over dat de kinderen met vettige schoontoes komen. En dat Ja. de school dan laarsjes moet gaan aanschaffen. Ja. Dat is toch eigenlijk een beetje de omgekeerde wereld. Ja, we hebben ook laarsjes voor bovenalletjes. Maar dan nog werken kinderen net. Ja, en alleen maar gezond kijken. Juist. Ja.